Simon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Culturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Ik promoot Edith van der Erf, nummer 32. Reden waarom? Omdat zij een gekozen DNA-lid is van Bernadorp en ik ga eerder voor haar kiezen. Omdat zij het dichtstbij is van mijn dorp. En ik woon ook in Bernadorp en ik ben zelfs ook een RR-lid, nummer 2 van A20. 2. Ja, ik ben namens Beb hier. Met name voor een meneer Faini Agamati. Hij is op lijst 1, de Beb-lijst, op plaats 35. Ja, 35 moet hier zijn, Faini. Ja. En waarom ik voor hem kies, is omdat we samen het binnenland zijn ingegaan in verband met werk en dergelijke. Maar meer in verband met werk dat we daar moesten verrichten. En ik heb zijn drive gezien. Ik heb gezien
Ze noden, ze hulpvaardigheid naar de bewoners toe van waar we gaan. Het zijn telecommunicatiemasten die we doen, dus kortom telecommunicatie. En ik heb gezien dat hij een goede beurt kan maken als men beseft van men moet de problemen van de plaatselijke bevolking weten, wat hun behoeften zijn. En we hebben gediscussieerd in onze vrije tijd misschien in het binnenland. En ik heb gezien van deze man kan de politiek in. En hij kent de noden van het volk, plaatselijke bevolking. En hij zou toch wel beter de noden kunnen oplossen. Dus vandaar dat ik ga voor Faini Agamati. Lijst 1 van de BEP. Goedemiddag iedereen. Ik sta hier als resortkandidaat van de NPS Almond Sherida. En mijn doel is naar de jongeren toe. Om de jongeren bewust te maken en ook hun problemen aan te kaarten. Want we hebben nu veel drops-out overal in heel Suriname. Zoals jonge moeder. Dat ze ook niet worden gestimuleerd meer om iets te gaan volgen. Om verder te ontwikkelen. Als je ook al bij je tienermoeder, dat wil niet zeggen dat je niets meer kan doen. Ga een studie volgen, ga iets doen zodat je jezelf kan ontwikkelen. Want als je alleen kinderen gaat maken, dat is geen optie. En we willen Suriname hoger brengen. En daarom zeg ik vandaag maak gebruik ervan om je stem uit te brengen. En stem bewust. Zet u alle partijen op een rij en kijkt u wie de ontwikkeling van Suriname hoog heeft gehouden. En ik zeg de NPS heeft capabele mensen, capabele jongeren. En daar kiest u maar voor lijst nummer 3. Op een van die 51 leden van ons, dan stemt u daarbij op. Als u een para bent, para Noord, stemt u gewoon lijst 3 weer op Sherida Almond. Dank u wel.
Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo weinig man, maar de man is veilig staan. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. www.culturo.com voor de generation.